Ja, welkom ook namens de gemeente Sluis. En ik wil toch een bijzonder bedankje doen aan de eigenaren van Mojo Beach. U kunt zien dat het toch wel flink veranderd is sinds vorig jaar. Vorig jaar stonden we nog in de oude locatie. En nu kunnen we inderdaad toch al kijken naar de hele mooie uitvoering, ook duurzame uitvoering. Want de circulaire economie gaat ook hier verder van Mojo Beach. Dus dank voor de ontvangst daarvoor. Ja, als u hier komt, dan ziet u ook al dat daar vanuit Mojo Beach de zakjes worden aangereikt aan de strandgangers. Om zoveel mogelijk de mensen bewust te maken van het schoonhouden van het strand. Maar ze ook te faciliteren dat ze inderdaad wat ze vinden kunnen meenemen en oprapen. Dus daar zijn we toch wel blij mee. Je refereerde ook aan de ballonnen, dat nu een speciaal thema is dit jaar. Ik heb vorig jaar, kleur is goed, alleen de partij is voor mij niet degene waar ik voor sta dan. Maar weer mensen van de Partij voor de Dieren, ja, die toch met name een beroep doen om te voorkomen dat er ballonnen op het land en de zee, kijk in bomen zitten ze ook wel natuurlijk wel eens blijven ze hangen en dat is dan jammer voor de deelnemers. Maar het is nog steeds een soort een evenement om bij feestelijkheden om een heleboel ballonnen op te laten. Maar ja, vervolgens komen die ergens terecht natuurlijk en vaak in de zee. Nou ja, het vervolg kennen we allemaal, hè, dat het dan door vogels, door vissen, noem maar op. En uiteindelijk krijgen wij het waarschijnlijk een hele kleine stukjes ook weer op ons bord. En ik hoop eigenlijk, en dat is misschien voor de deelnemers minder leuk, maar ik hoop eigenlijk dat jullie heel weinig vinden. Dat is teken dat de boodschap toch iedere keer weer overkomt. En dat we volgend jaar kunnen zeggen, ieder jaar wat minder. En ik hoop dat we ook, we zullen dat als gemeente, wij moeten er ook nog wat beleid in voeren. Toch ook bij evenementen rekening mee houden dat er geen plastic ballonnen worden opgelaten. Maar ik ben in ieder geval blij dat het deze aandacht heeft en ik wens jullie ontzettend veel succes. Blij dat er zoveel deelnemers zijn en iedereen kan en mag aansluiten, dacht ik. Hè? Hartelijk dank. Oké, succes.